Sif van der Ploeg en Pieter Wilkens hebben de handen ineengeslagen. Deze week presenteerden zij hun gezamenlijke single Jou het Trog, waarmee ze de aandacht willen vestigen op het belang van duurzaamheid. De titel van het lied is meteen de naam van de stichting die de Friese zangers hebben opgericht. Die stelt zich ten doel om op innovatieve wijze audiovisuele producties te ontwikkelen binnen de theaterwereld met duurzaamheid als thema. Dit kan een muziektheatervoorstelling zijn, een toertocht op fossielvrije vervoermiddelen, een cd-album of een festival. En Pieter en Sip zijn met één aan de slag gegaan, want speciaal voor de Dag van de Duurzaamheid op 10 oktober organiseren zij een dag eerder de Green Scene Muziektour. Op zondag 9 oktober zullen 10 Friese artiesten een tour maken langs 10 horecabedrijven en daar optredens verzorgen. De artiesten zullen zichzelf akoestisch begeleiden en verplaatsen zich op een 100% fossielvrije wijze. Onder andere Wiebe Kaspers, Iris Kroes, Jelmer van der Wal, Jelle B., Elske de Wal en Sip en Pieter zelf natuurlijk verzorgen die dag allen 3 optredens op verschillende locaties. Bezoekers kunnen zich tussen de optredens door laten informeren over het thema duurzaamheid. Die weer een steen is stil. Heb een vloed zil net verdwenen. Weet dat er al niet bij je zil. Dus leuk alles lekker rieden. Het wordt zo'n green en skin. De natuur stuurt door nu zieden. En dit is nog maar het begin. Jouw droom. Hoed je de eerder. Jouw droom. Lid zien dat het kan. Jouw droom. Dit is er mijn wat gestreden, jouw troon, oor is mijn. Lid vleermachines vleeren, nu het jou een had je nij. Lid mensen in de beste kinderen, auto, boot of trein. Bremen zullen groeien, de natuur dat is te spil. Blommen zullen bloeien, er zet geen beweging stil, jouw.